De Battleheem skielertocht door 100 kilometer. We zien als het iepen Nederlands kampioenschap. Want de start joert onder andere Olympisch retrietkampioen Jorrit Bergsma. Een verslag van Freek Wijma. Een plaatselijke stortbui zorgde voor een vertraging van zo'n 40 minuten. Maar doe koer de Battleheem skielertocht oer goed 100 kilometer toch los. Sterk peloton met grote namen en troch de hudde win. Bruts het peloton al gauw in stukjes. Een van de mannen in de kopgroep is Gary Hegman, kerstvers Europees kampioen en ook al drievoudig winnaar hier in Holm. Uiteraard in die groep. Maar ook Crispijn Ariens en bijvoorbeeld Niels Messou. En het tempo lei heeg en het waar mooier, maar de win weer nog altijd een grote vijand. Dat verneemt direct achterom Jorrit Bergsma. Ja, Olympisch goud op het 10 kilometer, maar dit is toch een ander verhaal. En dan krijgen we in de rin van de wedstrijd de vrouwen te zien, want ook daar wordt heel hard rijden. Maar voorop Irene Schouten. Verlieningen nog disqualificeerd, maar nu zullen ze de eindsprint winnen. Voor Janita Willems Krediet en Lisa van der Geest. En dit is het beslissende moment bij de mooie. Uit de kampgroep ontsnapt Crispijn Ariens. Hij liet Gary Hegman en Niels Messou samen staan. En hij gaat voluit. Bijzonder verhaal. Want de laatste winnaar, de enige winnaar uit Friesland eer van de Battleheem skielertocht, wie Jan IJzerkromkamp uit Wolvergeer. Dat weer in 98. En dat kunstje wordt herhalen terug. Crispijn Ariens. Ook hij komt uit Wolvergeer en hij pakt hier een prachtige oerwinning in Holm. We krijgen de binnenkomst van de tweede man. Ja, super. Dit is een hartstikke mooie beloning. En weet je, je bent 5 weken geleden vader geworden en dan dat je hem nu kan winnen, dat is dubbel op. Super.